Geert, Ja. na je weekend, dan hebben we Robin van Persie te gast. Wow, dat is ook echt uit. Daar heb ik echt zin hoor. Nou, ik mooi. Maar ja, na het verlies in Fortuna Sittard is het natuurlijk net langer de vraag... redt Robin van Persie de Christ, maar redt Robin van Persie de Sportcast? Ik krijg een antwoord op in de podcast. Want wie hebben we aan tafel? 8 seconden, denk ik erom. 8 seconden, ja. Ooit voormalig profvoetballer van zowel Cambuur en Heerenveen, Geert Jelle de Vries. En Roelof de Vries. Ja, de nije enker. Juist, Ja. nou, hartstikke mooi toch? Trouwens, bij Cambuur, het lekkers boven, Henkie de Jong is een toptrainer, man. op tafel. De levenjonkjes van SC Heerenveen die gaan hut onderuit. Tjen Sittard en Cambuur wint van Jong AZ en pakt nou zijn vierde oefening op Riegen. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. In die kop weer en dan gaat hij erin. In de kop verder. Oh ja, daar is hij al. Daar is hij al. Daar is al de 1-0. En dan is het Daal, ja keurig. Daal die pikt hem maar Samari. Dan wordt het heel gevaarlijk, en is het een doelpunt. Ja, is het een doelpunt. Het is Julian Oerip. Oh, foutje. Foutje, Hopland 2-0. Ja, het is Peterson bij de 2-0 en het is over en uit. Balk. Ja! Het is Balk die hem scoort. Kan er nog een schot komen? Ja! Het betekent nog 2-0. Het betekent nog 2-0. Ja! Doelpunt! Het is Afolabi! Nee, het is niet Afolabi, het is Mercera die hem erin tikt. Jongen. En aan tafel draaien hele leven jongens. Geert van Tuin, Roelof de Vries en natuurlijk Geert Jelle de Vries. Welkom. Geert Jelle, Cousteau vroeger in het veld een beetje gemeen wezen? Net genoeg. Nee? Nee. Dan wist ik een leven jongen in het veld. Hij wiert te lief. Hij wiert te lief? Ja. Ja, want Heerenveen had echt verlet van klootzakken, hè? Teringleien, struikrovers, skoften, etterbakken, huftes. Is dat die mening? Nou ja, dat zei ze eigenlijk elke trainer. Of het nou Kees van Wonderen is, Het van Tobiassen, Persie dat ik zo. Van Persie. Ja, we missen echt die jongens Ja, die ten koste van alles, die echte karakters, die de duels winnen willen. Ik ken er niks mooi. Nee? Nee, ik ben het er net mee eens. Ik vind het voetbal begint vanuit een spelopvatting en dat je met elkaar ergens aan werken en dat je naar een tag in. En je hebt in iedere ploeg meestal maar een rol. En dan moet je met elkaar ergens daar komen. En ik denk dat daar misgaat. Maar goed, als je nou eens naar die Oliver Brouwer, dat is gewoon een HAVO-leerling. Klaasien. Het is een maar een HAVO-leerling. Nee, maar ja, als je dat nog Hij vergelijkt zit met er Mitchell Dijks. Ja, maar goed, dan neemt ik in, hè? Mitchell Dijks, wie denk ik de personificatie van de wedstrijd. Die is maar eens wekker geworden. Die had een keizerbroodje uit de kast hellen. Beetje boerenboete erop. En hij zei, daar doch ik die trendscoat tussen en die fret ik je op. Nou, zo is het gebeurd. En die hier, elk duel weer van hem. Ja. En na Ouderin trouwens kwam ik in de catacomben, kwam ik Levi Smansje in op teenslippers. En dan hele teen. Hij zei, die hele teen is open. Al je bloed, blauwe teen, een dikke lip. En die is gewoon letterlijk opfretten toch Mitchell Dijks in consorten. Ja, nou ja, dan heb ik... Maar Maar dat is toch wel een beetje wat Van Persie dan ik bedoelt. En als je voorgangers, die is ook echt niet in de steek. Dat klootzakkerige in de ploeg. Misschien ik wel een beetje een stukje professionaliteit. Dat jerk ik wel vaker. Ik jerk wel de selectie van Vlinie. Dat de wil om het maximale uit jezelf te halen. Maar ik op trainingen, tijdens de wedstrijd, duel zo'n keer. Dat hele pakketje, dat ontbreekt er bij Heerenveen wel een Maar beetje. Geert, daar komt al zo lang bij het profvoetbal. Je hebt nevens mij Heerenveen al 24, misschien nog wel langer. 24 hier, 30 hier les van. Ja, maar chef, dat is misschien wel zo. Ik ben gedeeltelijk maar Geert Jelle eerst. Het gaat wel om het totaal. Waar kom je nationaal om het beste resultaten te hebben? Maar er heeft wel een aantal karakters verloren. Dat is wel handig in je groep. Als vroeger naar het centrum van de verdediging zegt Petter Hansson. Onverzettelijkheid, man. Wat weer dat een verdediger. Dat. En die stuurde die jongens ook aan. En die hier John Dal Thomassen met zijn enorme klasse. Maar nu hebben we Bognevic. Dat is echt wel een aardige. Ja, ik vind Bognevic. Nou, ja. Luc Brouwers. Ja, Die had dat wel. je bent gek op hem.
Ja, ik net. Ik vind Luc Brouwers kan je niks geen onmerken op hebben. Dat al geweldig zijn best. Ja, Maakt het zien mee. Het is Ja. fantastisch. Alleen nog als je van op zijn positie, wat met hij dwaan, hij moet zorgen dat er kansen komen. Ja. En daar ontbreekt het aan. Dus kan je net zeggen dat hij heel goed functioneert. Maar eigenlijk mijn verhaal is eigenlijk een beetje van, als ploeg zijnde moet je weten waar je dwaan moet. Ja. En waar begint het mooi? Als je keeper binnen, moet je baltje inhouden. Als je verdediger binnen, dan moet je verdedigen. En dat geldt voor de hele ploeg. Ja. En ik denk dat dat de primaire taak van de spelers, dat we het bij Heerenveen vergeten. Ja. Ik bedoel, hoe heet er, Keulert. Prachtig dat er per wedstrijd 25 keer langs de lijn gaat. Maar het gaat om dat in een moment dat die spits net gevaarlijk worden kan. Daar moet je beginnen. En dan kan je vanuit daar uitbouwen. En ik denk dat het daar bij Heerenveen moeilijk is. En dat misschien Van Persie te volle van zijn ploeg verwacht. Maar dat je bij de basis beginnen moet. En zeggen van oké, dat is eerst op die positie. Wat is die taak? Nou, dat is de spits uitschakelen als je verdediger binnen. En dan is het hartstikke leuk dat ze een goede inspeelpaas hebben. Maar je moet eerst die spits uitschakelen. Nou, als we de goals weer omsjuggen, daar gaat het natuurlijk mis. Ja, maar gewoon een beetje ouderwets gedachte natuurlijk dat de centrale verdediger er alleen nog maar versteert om die spits uit te krijgen. En that's it. Ja, zie je, dat zei ik Daar net. begint het mooi. De heeft een primaire taak. Ja, dat heb ik steeds wel was het zo. Maar de primaire taak is verdedigen. Ja. En Noppert, die met die bal inhouden. Dat is het belangrijkste. Maar Noppert Daar is begint het. ik nog steeds net geweldig. Nee, maar goed, hij speelt die bal in op Hopland, omdat ze daarop traind hebben. Ja, dat was ja. graag. Een echte Noppert, hier die bal net in spelen. Nou, Aurien zei van Persie echt van ja. Net als mij, ja goed, dat is natuurlijk wel een beetje een ko in de kont. Die bal hier beter lang kind. Maar ik denk dat Andries nog wat zei. Ja, dat wil ik het hele seizoen al, die bal lang. Maar dat mag je net. Wat mooi net. Nou, jawel, Ja, dat dat die je- bol. Ja, Ja, maar die hebben Persie net. van Die hebben er Persie al wel van achteruit. Dat Nee, gebeurt al dat- volle meer als in het begin van het seizoen. hè? Ja. Dat Maar ze jongens, wat, 6 uitwedstrijden, 3 goals, 20 goals. En het allerslimste, 0 punten. Ja. Op basis waarvan, Roelof, kunnen we de moeten toch nog een beetje inhouden? Niks. Nee, helemaal niks. Nee, jawel. nou natuurlijk ken ik je wel. weer. Ja, oké, Nee, dan begin. nee, ja. Dan maakt de aanzet Roelof, begin eens een keer. Ja, want nee, dan kan hij weer. Dat heeft de swoon te pakken, hè? Ja, kan weer het is zo'n geweldig te pakken. En dat zonder spits. En dat zonder spits. Nou, mag ik er eerlijkheidshalve bij zeggen, dat doet de spits in het fieldcam in de tweede helft. En we hebben ongeveer een uur onderwijs. Maar verder de Jong erbij, dat mag ik er echt bij zeggen. We de balans in het elftal wel beter. Net dat ze fantastisch begonnen te voetballen, maar toch die afvallen. Je kan een bal verst houden, je kan hem eens even vallen laten, je kan eens even bijsluiten. Er kan wat meer rust in het spel. Afolabi had alle voorwaarden. Hij is redelijk snel. Hij kan een goalmaatje. Alleen ja, je kan hem amper opstellen. Ja, dat is wel een probleem. Ja, ik had de oernaam de Achillespezen van papier maché. Ja. Dat is toch betocht. Ja, dat is natuurlijk heel lastig. Want in principe bracht hij wel dat wat hij brengen moest. En toen pakte Cambuur het initiatief. Dan moet ik er ook wel bij zeggen, die jongens van de Jong AZ, ze kunnen hartstikke leuk voetballen. Het is echt een lust om naar te zien. Maar ja, na 74 minuten, dan is de olie echt wel uit de pit, hoor. Dus ze voelen echt onmooi kramp. En dat merkt ze dan wel vaak bij die jonge elftal. Dat ze het dan hebben bijfietsen kennen. Nou ja, en ik moet zeggen dat Cambuur geweldige veerkracht heeft. Want ja, je staat 1-0 voor. Dan krijg je een klote moment, krijg je een penalty in. Dan weer de zo'n 40ste minuut. Dan denk je, jezus, hebben we dat weer. Dat moet je dan verwerken. Voordat je het weet, steed je 2-1 achter. Nou, ja, dat vind ik toch dat ze dat mentaal gezien wel aardig die hebben. Dat complimenten. De stellingen. Geert, Ja. bij Cambuur is het alweer weer Hosanna. Henk contract maar per direct met 2 seizoen verlengd worden. Nou, de hartstikke goud was, zou ik zeggen. Ja? Ja, mag ik. Roelof, ik ben het vertrouwen verlen in Robin van Persie. Nee. Nee. Samal maar van het. Geert Jelle, het is schandalig dat Ferry de Haan nog altijd net een technisch directeur ongesteld heeft. Het wordt schandalig, wil ik net broeken. Maar de stelling, een club als Heerenveen heeft dat wel nodig, ja. Ja. Dus eigenlijk een ja, maar het wordt Arjen, schandalig, ben ik Arjen. net, daar ben ik het even Nou, mee eens, Arjen. Arjen, maar strenger wezen toch? Wat is ja of nee toch? Dus ik heb Dan een mag ja, letter ik heb op- een ja, Dels. Ja, maar wel heel volle woorden van Nederland, Arjen. Roelof, Jereveen, Ik doe dat wat dan toch beter altijd, niet, in die stellingen op Vreet de Jong. Ga ik nog wel vertellen trouwens, ik eigen programma hebben. Nou, op Vreet de Jongs, Friese Weekje, dat? Dat wat vertellen? Ja, dat is wel eens verteld. Ja? Nou, ik denk, neem het even tussen. Ja, nee, we Maar zitten trouwens, Vreet Het is verlet van Sjoggens, toch? Hap de moeder hoog, hebben we hier aan tafel trouwens. Oké. Ja, toen moest zelf weer. Ja, Hap de moeder zelf even. Ook Nou, dus ik een gemene voetballer soms, ja? Ja,
Haptemoe, speelt hij nog in het eerste van SDS trouwens? Nee, net in het eerste volgens mij. Volgens mij doet hij nog wel eens maar bij het tweede leuk. Want nou we toch wat reclame het maatje binnen. Wij binnen sneu bij de Krijker in de 4e klasse B tussen SDS en MKV 29. Ja, Goed zo, we ja, beginnen- ik riep toch net in, dus we kunnen Nee, wel we even kunnen zo plaatjes draaien. hè. Een stelling van Roelof. Jereveen moet in de winterstop een nieuwe spits opheljen. Ja, Ja. Geert, Cambuur moet in de winterstop een nieuwe spits opheljen. Nou ja, had hij net fit wordt, ja. Ja, en de les is van Geert Jelle. Het wisselbeleid van Van Persie zorgt ervoor dat Jereveen voetballt zonder zelfvertrouwen. Ja. Ja. Nou, ik liet maar even Taljochsen, want hij wisselt om en nog, hè? Ja, en er komt een beetje... Hij praat dat de spelers het verzinnen kennen op de training. Zo wat een perspectief zien. Ja, nou ja, op zich dat is een prima idee. Alleen je moet op een gegeven moment, zeker als het net rint, moet je wel jongens vertrouwen aan. En ik denk dat een heel stuk jongens dat nou net hebben. Want ja, er hoeft maar wat te gebeuren en je staat in de nest. Ja, behalve Ian, hè? Twa, ja, hè? Ja, behalve Twa. Ja, behalve Mats Twa. Keulert. En Luc Brouwers. En even jaren naar Luc Brouwers. Ja, leuk. Luc Brouwers. Luc Brouwers, lekker getraind. Zeker, ja. Maakt niet uit, hè? Jij staat toch in de basis. Is dat zo? Is wel zo. Ja, het is wel zo. Lekker belangrijk. Nee, maar dat is zo, hè? Ja, maar hij zegt volgens Sindij zijn van Doosje is altijd in de basis. Ja, bij het vierde van Skinnigaldi misschien, maar dat was net. Nee, toch? Nee, maar dat En dan heb ik net eerst voetbal. Dus, nee, maar natuurlijk, nee, dat is wel een bijzondere uitspraak. Maar goed, ik denk dat je daar weer de beginnende trainers zeggen. Want net Ian is zeker van zijn plak. Ik Luc Brouwers net, want die moet ik iedere week leveren. Maar ja, ik wil er wel een beetje verder gaan. Ik denk dat Smans, dat die hartstikke op de plak van Luc Brouwers moet. Want Gewoon op het zien. nou, de mist beheren Veen een stukje voetbal. En dat brengt Brouwers dringend in. En dan denk je van ja, dan moet er ook plak voor Brouwers wezen. Ja, weet ik net. Want ik zeg graag Olsson. Nou, ik wil kijk steeds, mis je net voetbal omdat je Olsen op de bank zette. Ja, Want in dat mijn beleving moet Olsen altijd spelen. dat en is dan in de principe rest. de beste. Ja. In voetbalsjoen. Alleen nog Smans, ja, ik vond hem nou net zo sterk. Ja, maar Nee. goed, stond ik net op zijn positie. Hij stond hing je in de Linkspoot. zwervende rol Ja. op aan de linkerkant. Maar die kan wel iets creëren. En als die Thierry met Olsson speelt, dan heb je aanvallend iets meer creativiteit. En dat gaat Brouwers er net inbrengen. Nee. We hebben het Auroen Vreed, hebben we het echt vregen werden van Persie. En Van Persie zit nog altijd achter die bewering van Luc Brouwers moet altijd spelen. En wel hierom, hij zei, dat is net waarom te zien in de data. Maar hij blokkeert altijd de paaslijn van de chinstander. Daar is hij heel erg goed in. Dus verdedigen. Maar dat kun je nergens waarom vinden natuurlijk in de data. Dat vindt Nee. vooral Geert heel spietig. Want die Maar ook is de gek op. volgens mij wie Van Persie een trainer die zou we gaan uit van hun zijn eigen kwaliteit en wil onvallen en daar laat de meeste energie in, want dan kan we wedstrijden winnen. En dit verhaal is eigenlijk het zinhoegestelde. Maar daar wil ik ook wel even over hebben. Want hij had zichzelf natuurlijk del zetten als een onvallend instelde trainer. Vooral publiek vermaatje. Maar hoe lang is het nou al in dat wij echt een leuk voetbalsjoen hebben, Jervin? Sparta wie niks hoor. Nee, NAC Breda. Ja, en FC Grace een beetje. En Grace, natuurlijk. ja, Dat Grace is ik best wel. redelijk. Grace vond ik wel. Ja, maar de laatste best wedstrijd wel. wie NAC, toch? Dan, Nee, de laatste. nee, Grace wie de laatste. Grace wie dan de laatste. Ja. Maar het is wel, het Het is is net uiteindelijk een wel. toch, man. Het is Nee. tik, tikkie breed. Maar die Condé, die speelt alles naar achteren daar. In plaats van dat hij eens een keer een paas naar voren en uit. Ik vind het net een mooi te zien. Condé of N'Golo Kanté? Nou ja, dat Die vergelijking wat makken, hè, Trodai, op het begin van dit Ik seizoen. ben haast tweelingsbroers. Nee, ik vreeg het om Van Persie en die bevestigen dat. Oh. Dat is wel doors. Oh, dat heeft het gewoon de wind in de moelenlijn. Klopt. Ja. Nee, maar hij hier zoveel balverlies in de eerste helft, hè? Ja. Aan Marc Condé. Ik denk dat de echte Kanté, die het misschien wel het seizoen vernederd, zoveel balverlies. Hij Ja, verleert maar alles. Dat is dan kom ik weer op primaire taak. Wat is de primaire taak van Condé? Die met die bal nou pakken en met zijn inlevering. Bij de mensen die niet wel voetballen kennen. Ja, en als hij dat net doet en hij denkt zelf van ik ga even 2 man voorbij en ik ga niet voor de keeper zetten. Zeg jongens, daar Dan heb gaat je het data mis. voor nodig. En dat is nou praat naar mijn hart, hè, dit, hè? Ja, geen data. Scan Ja, je data maar- maar ja, op. maar ik Nee, denk maar net dat begin daar nou Condé- maar eens. Maar ik je denk- moet beginnen bij wat is je primaire taak? Maar ik denk net dat Condé daar van helle is. Ik denk net dat hij helle is voor alleen nog maar de bal aanleveren bij een oor en de bal aanpakken. Ik denk dat hij helle is voor dat stekbaltje naar voren daar. En de Frenkie de Jong-achtige rol met 1 paas, 2 linies over. Maar Dat is je voor helle, denk ik. Hè? Hij is correct vergeleken met N'Golo Kanté. Ja, maar het is dat hij dat net kent. Nou ja, ik denk dat Condé een oudpakker is en dat er hem inleveren moet bij Olsen of bij Smans.
En laat je middenveld had je Fortuna Sittard, mijn Condé, mijn Van E. Dat zijn 2 brekers eigenlijk. En daarvoor een draver, een loper, en dat is dan Luc Brouwers. Ja, dan heb je er gewoon te min creativiteit. Er komt geen voetbal in. En het voetbal wat ze hebben, dat door ze in hun eigen 16 haast. Alleen nog dat voetbal waar je daar doet, dat moet je 50 meter verderop doen. Ja. En dan kom je tot kansen. En dan kom je tot synergie. En nou ja, mensen synergie, ja, dat is een vaag begrip. Nou, dat vind ik net. Ik bedoel, je moet van elkaar weten waar je goed in binnen. En de spits, Nicolaescu, is volgens mij ken goed was. Ik vond het in IJsselmeervogels verschrikkelijk zinvallen. Want ik denk dat is zijn wedstrijd dat het er voor jou erin prikt. Ja. Die er net. Dus die is ik wat uit vorm. Maar die moet in de 16 moet hij onder de bal komen. Nou, hoe moet het in dit voetbal, hoe moet hij dit doen? Ja, maar hij krijgt toch nooit bal van de zijkant? Nee, dat is mijn punt. Trenskau, die gaat alleen maar naar binnen en die helpt zelf uit maar links. Seboui komt zijn direct de chin er net voorbij. Nee, die voel me ik enorm zin. Want er zit toch wel voetbal in, alleen dat komt er net uit. Maar dan heb je een Mats Keulert. In de wedstrijd zien Fortuna. Die krijgt de bal. En die begint te draven. En dan jouwt er een waardeloze bal naar Seboui. Een bal uit 10 meter. Die kent er niks mooi balverlies. Maar wat moet hij doen? Hij moet denken, die Seboui die is goed in het zeniën. Lukt hem op heden net. Maar die moet gewoon zorgen dat hij die bal daar krijgt. Die moet net draven gaan. Die moet weten van die Seboui is goed in het zeniën. Dan moet ik hem zijn inspelen. En dan krijg je synergie dat je van elkaar weten van daar is hij goed in. En dan wil je een goede ploeg. Ja, maar Lloyd eigenlijk net een beetje de crux van het hele verhaal, Geert Jelle. Ze moeten het van elkaar weten, maar ze liet het net zien. En dan begin je misschien toch oors te redeneren. Als je onomstreden een klasse linksboeten bent, nou, als die jou, dan komt hij 1 op 1, hij passeert die man en er komt gevaar. Dan is dat boven elke twijfel verheven. Maar dat gevoel, dat idee mis ik bij Heerenveen. Als er echt twijfel is, dan speel je hem net maar in. Nee, maar dat bedoel ik. Nee, maar hij speelt het me nog wel in. Alleen is net een goede manier. Dat is te lang. Ja, maar het is te lang. Maar kijk, wat niet kijkt door hier, het gebrek aan zelfvertrouwen bij de spelers, dat geldt natuurlijk echt vast aan Seboui. Maar dat hij net goed voetballert, dan zit Nunnely daar weer. Of El Sayed. En het begonnen eigenlijk, of Smans, zelfs. No Smans als linksboeten. Ja. En eigenlijk het constant dat trofweeksel, dat leren van het begon immers al met de keepers. Het begint met Mickey van der Hart. Nou, die mooi nou is het Noppert. We hebben de spits, Daniel Karsbak, wie is spits? Wie nou net iets mooi naar Fortuna. Het mooi die met de beloften. Het roleren op het middenveld. Dat wordt nog maar lastiger nog. Nou, het centrale verdedigingsduo. Het valt van Persie, denk ik, heel erg aan wat er zit. En daarom iedere ziekje en dan maar weer oren erin. Hij zei het zelf net, hè? Want hij zei het zelf, fantastische ploeg. En je moet niet onderschatten hoe goed deze jongens zijn en hoe snel die het oppakken. En alleen het is niet te zien. Nee, maar de Doofstaat is niet correct van, er is geen reden om te zeggen van, het komt nog weer goed. Nou ja, het was heel zwartgallig. Maar ik zag al heel lang geen opgaande lijn. Nee. Dus het is NAC thuis en je Grains thuis. Wie echt wel goede wedstrijd in vinden. Maar ja, laten we ook eerlijk zijn. 2 keer thuis en 2 keer in FC Grains en NAC. Wat ik net fantastische ploegen binnen. En ik denk dat Heerenveen krijgt wel goed genoeg is om boven die degradatiestreep te blijven. Krijgt nog wel. Ja, 14e, 13e. Dat zult wel ongeveer worden, denk ik, als ik eerlijk ben. En als het heel goed doorgaat, is nog eens een keer naar een joch in de plak daar. Maar dat denk ik dat is een ploeg dat net redt. Wat zo goed vind ik zeker gewoon. Van Persie wil rechtstreeks Europees voetballer leren. Ja, nee, ik wil wel eens wat. Zullen we er gewoon ziende? Oh. Ik dat heeft het seizoen al op DVD jongen. Nee, maar ik vind wel dat het een goede ploeg is. Ik denk dat Van Persie een goede trainer genoeg is om er wat vestigheid in te krijgen. Daar heb ik nog steeds veel vertrouwen in. Daar ben ik dus heel benijd naar. Ik bedoel, ik zeg niet dat ik er gif vertrouwen in heb, maar ik ben wel benijd. En je zoekt dan nou toch wel iets meer systeem, iets meer een plan, iets meer lijnen in het spel. Over Westerien loopt nou. Ja, dat ben ik wel maar niet eens. Het wordt wel wat lang. Maar weet ik nog wel heel benijd naar ben? Nou. Is het misschien nou, omdat die resultaten sabot afvallen, misschien wel reden, stapt hij van zijn geloof af? Of zal Van Persie ten koste van alles vasthouden aan zijn eigen filosofie? Nee, ik hoop maar wat is nou zijn eigen filosofie? Nou ja, gewoon mijn voetbal van achteruit. En net een lange bal. Maar dat doet hij toch al heel lang daarmee, dat voetbal van achteruit. Het bent toch volle vaker lange bal. Oké, geef maar op. Hij het natuurlijk al vanuit balbezit. Gewoon een overtalsituatie te creëren. Toch al heel in het begin leverde dat ik nog kansen op. Ja. En nou net meer. Nee, 0. Die eerste helft heb ik naar niks. Nee, ik hoop dat er van zijn geloof ouw stapt. Want dat is ik tekenend voor een goede trainer. Je kan wel iets in je hollen hebben, maar als de ploeg het net uitvoeren kan, dan moet je een plan B hebben.
Dus, en ik heb er nog steeds vertrouwen in dat hij denkt van oké, ik kan het best inregelen dat we wel tot kansen en goals komen. Maar het is ik net eenvoudig in, want als er nog juist die wedstrijd juster, dan lees ik alles weer om en dan wie Heerenveen hier geen kans. Dan ben ik het helemaal net mee eens. Ik heb die wedstrijd zien. Wie Fortuna zo goed? Nee. Heerenveen wie net volle slechter als Fortuna, maar je verliezen met 3-0. Maar Heerenveen wie net volle beter als Sparta. Maar die winnen ze wel. Dus het loopt wel heel nauw bij elkaar. Ja, ze winnen ik net volle minder als NEC. Maar ze stappen wel maar in 3-0 nederlaag de bus in. Precies hetzelfde. Ja, Ja, maar dat is ook een beetje optisch, hè? Want Fortuna komt natuurlijk heel gauw op een 1-0 vastsprong. Dus die hebben gewoon 80 minuten lang zoiets van... Nou, Heerenveen, beziek het maar, kom maar. Heerenveen, beziek het. Creëert eigenlijk niks. Eerste helft niks. Tweede helft misschien 1 of 2 mogelijk ietsjes. Ja, dan vindt Fortuna dit wel prima. En dan is het optisch van... Nou ja, ze volle minder is Heerenveen net. Maar eigenlijk winnen ze dat natuurlijk bij wel. het paarse moment, op de vrees, bij Robin van Persie. Van Persie zei, jongens, pas op, dit is een rare ploeg. Dit Fortuna Sittard. Ja. Want ze zijn vooral heel goed, fysiek sterk, maar vooral goed via standaard situaties. En ze jou heel betiert vastzetten vanuit de zijkant. Nog een minuut onderwijs, vrije trap, Fortuna Sittard. Balje naar de linkerkant, vastzet, goal. En dan wil je als trainer gek. Dat is dit. En dat miste Van Wonderen en Simonis, weet ik. Die misten dat flinier en eigenlijk die daarvoor ik in die ploeg. De absolute wil om van die bal te gaan. Maar ik zowel tienste wedstrijd als nijste wedstrijd 100% die inzet te tonen om ervoor te zorgen dat je bijvoorbeeld bij een dit speelmoment die bal vatkoppen. Dat zit er nog steeds net helemaal in deze ploeg. Die absolute wil. En dat show je dan op zo'n dit. Volgens mij wie dit de 6e goal nou uit een dit speelmoment. Dat is toch wel redelijk vol. Ik denk dat ze wel redelijk koplopen daarin binnen. Sorry voor de data, Geert. Maar ja, dat jouwt wel wat aan. Ja, Geert. Henk de Jong wie blied, hè? Die wie op tuin. Ja, die wie op tuin. Ja, die kregen de ouder in te jaren dat het zijn 100ste overwinning wie in de KKD. Laten we daar eerst eens even beginnen. Alsjeblieft. Daar heb ik even wat van maken. De 100ste overwinning van die in de KKD met Cambuur in 124 wedstrijden. Dit is wel een aardig moyen om er even een biljartterm eruit te halen, hè? Ja, dat is knap. Ja, ik ken het, ik krijg. Dat is een record, hè? Dat is een record, man. Ja, nou, dat sommige mensen het even weten. Even noteren. ja, mooi. Ja, en daar letterlijk blikken dat het zijn een jochtenstoelwinning. Ja, maar dat we een wedstrijd waar die Scotsfiets in Den Bosch in Cambuur hebben er is even op bellen met Cambuur. Ja, maar hij wie wel de trainer. Hij wie van Scots, maar hij wie wel trainer. Ja, oké, maar hij ziet net op de bank. Fake news dit, man. Nee, een jochtenstoelwinning. Maak je dit. Net het mij omgier. In dit alleraardigste fragmentje is dat de mensen het even weten. Ja. Vind ik mooi, hè? En waarom is dat perfect? Dat vind je nou zo mooi. Cambuur is natuurlijk in alles wat betaald voetbal is, opportunisme. En extreem is. Want eerst dat wie helemaal niks. En ze verliezen. En toen was nou zijn contract dan met 2 verlengen. Ja, maar ik ben net wat die opportunist. Ik ben meer van de Riemer van der Velderlijn net in de waarheid, jongens. Als het erin zit, komt het er vanzelf zitten. Dat komt helemaal goed. Maar als je dat hebt bij Cambuur natuurlijk, jongen, die verleren tamelijk ongelukkig een aantal wedstrijden. Die eerste oorwinning in het nieuwe stadion kan maar niet. De meesten zijn teleurgesteld. Henkie rot op en weet ik veel wat voor al die jaren. En ze winnen 1 keer van Eindhoven. Henkie, dan de president. Nou ja, dat is. Dat klinkt als een voetbalclub. En ik vind dat vermakelijk wat ik zei ze. Nou ja, en dat krijgt hij natuurlijk ook maar. Het weer net voor niks dat hij eventjes het wist nog dat we hier recenseren en dat ik even in het Nederlands heb gesproken. Ja, dat wil ik. Heb ik met opzet sindsdien, omdat hij dat toen ook die om even duidelijk te maken dat net hij alleen, maar de hele iedereen die het ook maar iets soort te zeggen het bepaald het dat we maar jonge spelen beginnen, dat ze dat en dat wel eens wat punten kosten kind, dat snapt iedereen wel, maar dat wordt er net communiceerd. En dan gaat het mis en dan krijgt Henkie die krijgt de boel door hem heen. En dan zei Henkie, ja, maar ik ben niet alleen. En toen sprak hij in het Nederlands. Maar dat moest iedereen wel even weten. Nou, dus daar wie het wel wat aan de hoorn. Nou ja, en nou komen deze cijfertjes even boven. Hartstikke leuk. En dan zei hij even dat de mensen het even weten. Dat is de context. En ik vind dat leuk om te dat snap ik. Dit Jelle vies dat het lek weer boven is bij Cambuur? Nou, het lek... lek boven. Dat is ook het lek boven is... Of Henkie voor president? Oh ja, nee, Henk is prima trainer. En die, alleen, ik vind wel, de punten moesten nooit haast komen. Want hij had wel een ploeg uiteindelijk die er zelf wat samensteld had. Natuurlijk moesten punten komen. Hij had zich even een beetje verskoelen. En zei van ja, het is een jonge ploeg en dat heeft tijd nodig. Nou, dat vind ik net terecht. Je moet wel op een gegeven moment presteren. Ja, met wie wil zag Geert Jelle dat ze Helly en Spits. En die blijkt helemaal blesseerd te wijzen. Ze Helly en Rios Boeten, die is wie kunt blesseren. Ja, maar wisten ze daar niks van? Nou, dat vind ik dus onbegrijpelijk dat je dat net weet.
zeker naar die sfeer, want het is toch een tamelijk zware blessure die Afolabi had. Ja, die Ja, het is, wie hingen ze vorig jaar? Of weet het alweer niet? Hij jongen van de Water komt van Mahi, ja. Mahi. en Van de Water komt van Soanton. Hij heeft die goals, jongen, van Van der Water. Ja. Schitterende dat is een mooie goal. Van de Kun je Water. wel voetballen, hè? Ja, Ja, keep je die man, dacht ik. Beetje investeren. Dat ze die geel in houden. Ja, onbegrijpelijk, onbegrijpelijk. Fantastische goal. Maar Balk had ik een mooi goal maken. Hij was wel wat commentaar op, maar maken we een mooi goal. Maar precies, maar Wat dat is voor toch gewoon commentaar knap? heeft erop? Want wij hebben er is wat een dispuut over de goal van Balk. Die keeper, Ja? daar begint het bij, hè? Met de uittrap van de keeper, Ja. van Thijs Jansen. Ik zei, het is een bewustzijn om hem zat te schitten. Dat Christian op de manier waarop hij die bal zit. Hij gaat net heeg, maar hij gaat tamelijk strak. Nou ja, op deze hoogte. Hij zet Pauwels redelijk vrij aan de En linkerkant. daarmee zet die Pauwels helemaal vrij op links. Ja? Die bal passeert nog wel een AZ-speler. Die zit krijgt even verkeerd. Dus dat mag je echt misschien wel wat geluk bij hebben. Maar net volgens mij heeft hij het jongen. En jouwt hij een bewust een mooie strakke bal op Ja, ja, Pauwels. ja, ja. Pauwels die wacht Volgens mij, hè? precies Ja. op het goede Ja. moment. Stekt Balk voort. Balk heeft een prachtige beweging, zit erin. Ik vond het een wereldgoal. Ja, het is een goede keeper en dat wie zeker bewust. Ja. Want het is juist hem Sjen. Ik kan me net voorstellen dat er een blinde voor... Nou ja, Nee, want hij zegt het. Hè. En Hij zegt het en hij krijgt een compliment. Hij neemt de complimenten denk ik in ontvangst. Ja. Ja. Hij zit daar met de hand in de dat hoofd. had ik zo. Ja, dat zie je sowieso wel krijgen. Dat doen we bij ik nou elke uitzending. Oh ja, dat is ik zo. Maar dat hier in de bedek net. Maar goed. Dus ja. Dat is ik zo. Ah, ja, Maar het is een prachtig doelpunt. En heel belangrijk, de 2-2 en de woef. maar nog even hoe Balk, want het is wel, want die zit dus nou in de punt van de aanval. Het is wel knap hoe hij die rol nou invult. Remco Balk, want het is toch echt een vleugelspeler. Ja, ik ken hem moeilijk peilen. Ik weet nog wat voor speler dat het is. Ik weet nog wat er in die holle omgaat. Ik vind het een bijzondere jongen. Ja. En dat is hij. En dat is hij. Hij is verschrikkelijk snel. Maar voetballend markeert er hier en daar wel eens wat aan. En daarom ik gun het hem ik dat er nou een mooi goal maakt. Ja. Want En hij was doet zijn beste altijd. Ik Dus was ja. hem nooit verwieten keer. Hij werkt hem het snot voor de eigen. Echt weer. Hij is Ja. echt heel fanatiek bezig. En ik Ja. vind dat wel mooi om te zien. Ja, jongens, Maar ik snap kan we dat wel, toch gewoon? Ik wil een leuke ploeg. Laten we nou eerlijk zijn. Altijd dat gezeur hoe dat. Ja, maar ze maar Ik denk hier van de beste keepers. Ik denk dat die Nieling, Pauwels Eredivisie waardig op die is. Nieling, want dat Nieling wie- staat gewoon een echte hele goede verdediger. Nieling wie van de sterkhouders bij MVV dat het wakker play-off speel had volgens mij. Dus dat is ook prima. Die Soeren die stelt er nog even te lopen bijvoorbeeld. Die Die prima Soeren komt voetballer. er aan. Verder de Jong is een prima middenvelder van Cambuur. Balken, nou ja, oké, misschien is dit zijn top, maar die kun je het ook wel Maar lekker bij Roelof, hebben. feit is, van, als je echt mooi wil wollen in de top van de KKD, dan moet je gewoon een spits hebben die er minimaal 20 is. Het precies. breekt onder een goede spits. En dat is Afolabi. En dan kom ik toch eventjes bij Lars Lamboy. Want dat kun je toch echt bij Lamboy daar lezen. Toch? Hij wist toch dat er een vervanger komen moest van Milan Smit. En uiteindelijk kiest hij dus voor een Nigeriaanse Ier zonder Achillespezen. Ja, maar ik weet net hoe het zijn traject in elkaar zit. Ik bedoel, die spelen we onbeen of ze hebben hem ergens scouten. En dan gaat Ze die hem spelen... scouten, want het verhaal gaat dat Lars Lamboy Afolabi vorig jaar Ja. al op een radar hier. Ja, die Oké, dat soort maar in de dan- Belgische competitie, jongen. Ik ben geen fan van data. Maar je gaat toch in ieder geval zien van hoeveel minuten had die jongen het laatste hier spelen had of net. Zeker. Nou, dan had er waarschijnlijk net een heel soort wedstrijden langer dan 3 keer spelen. Want dat kende net om. Nee. Zie, het punt is, ik had er maar Henk de Jong hoorn. En zeg, het is toch eigenlijk wel wonderbaarlijk. De eerste oefenwedstrijd had nog net West. Of die Milan Smit zei, ik ga weg. Ik zie hier de horizon elders. Dan weet je bijna wel zeker dat dat echt gebeuren gaat. Dat weet je. Ja, dan zeker, nou ja. En dan wordt het dat even lang. En dan zei Henk, ja, maar ja, we moesten de laatste dag en we moesten toch wat doen. Toen kwam die Afolabi. Ja, ik denk, ja, laatste dag. Maar je hem hier in de Gerdertas slaan kennen. Dan hier stek, mooi wat hulp van Boetnaar, Pieter of Bertje. Zei ik, jongens, er komt heel binnen. Maar we moeten... Jongens, ik moet die onderbreken. Want ja, we hebben een primeur. Dat is dingen. Want ja, Roelof... Dat is heel erg. Ja, sorry. Want Roelof had voor het eerst Ja. de mystery guest regelen. Nou jongens, start er maar in. Ja. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is de vraag. Waar hebben wij onder de telefoon? Ik heb geen Dan is dat idee. regeld. Ja, Roelof heeft het regeld. Geert had geen idee. Geert Jelle? Kom maar terug, jongens. Geen idee, hè? De eerste vraag is voor jou, Geert Jelle. Die is voor mij. Zou het voor het eerst wezen dat we een vrouw aan de lijn hebben? Nee. Wen net. Wen net. Lekkere vraag. Komst uit Friesland? Ja.
Ja, het is een Fries. Hij komt uit Het Friesland. is een hij komt uit Friesland. Zit in de voetbalvraat. Nee, een beetje snel. Het is een voetballer. Met internationale ervaring. Internationale ervaring. Spelen ze toch bij een topclub? Ben je nog actief als voetballer? Ja. Ja, in Boeteloon. In het Boeteloon. Dan moest hij zeggen, dit is te moeilijk. Ja, dat is te moeilijk. Ik snap het. Dus, Is het Sietse Oege van Lingen? Oh! Zo, hé! Ja? Oege ziet ze van Lingen. Oege Sietse, Oege sorry. Sietse van Lingen, Oege ja. Sietse. En Geert zei altijd wat een rotspultje, want ik weet het Hoe nooit. snel ik? Ja, Nee, maar ik bij nou, hier is maar één tip, jongen. Dus zei het is net een hele grote naam. Nee. En ik ben, Oege Sietse, jongen, dat is voor mij een wonderbaarlijk mooie grote naam. Maar ja, toen dacht ik, en dat zette me in een half spoor. Maar je raden nooit waar hij nou is. Jazeker. Nou, Ja, nou, jawel. Ergens in hij wat zit is het? toch- zit Thailand of zo? Thailand, hoor. Ah, weet je hem dat ik al? het zit in Thailand. Ja, maar de club, Zeker. geen idee. Oege Sietse, welkom in de podcast. Ja, dank u wel. Ja, neem even de club, want wij voetballen toch ergens in Thailand dus. Maar bij welke club? Ja, klopt. Ik zit nu in Thailand. Ik train op mij bij Supamuri FC. Supamoeri FC. Supamuri. En- Als je iemand opneemt met je harken maar zijn boys, win je hem dan? Ja, tuurlijk. Oh, dat wel. Hey, oké. Om een beetje en van Cambuur? Het is net amateurniveau, ja. Het is wel gewoon prof. Het is gewoon profvoetbal. Ja, oké. Oké, en nou ja, maar vertel eens, hoe zijn die omstandigheden daar? Ja, de omstandigheden binnen zeer goed. Een groot stadion met ik wel aardige fanbase. Maar ik zei ze dat op het moment komen er minder fans omdat ze stierven onder ons staan op het tweede niveau. Alleen, ja, het is wel echt een grote club. Spelen ik 3 op het hoogste niveau. Maar ja, door omstandigheden staan ze er nou net echt goed jaar. Dus vandaar dat ze bij mij kwamen dat ik ze eigenlijk moet helpen van de winterstap. We kennen weer het amateurvoetbal. Ja, net natuurlijk. iedereen die kende misschien in die podcast. Ik denk de meesten wel. Skets even snel zien. Ja, Oege Sietse had spelen in de jeugd van Grace. Ooit te landen kwam bij ONS Snits. Maar hij woer nog wel graag betellen voetbal. Nog in Katwijk te landen kwam. En toen ging het er niet in. Want toen kwam hij in Luxemburg te landen. hè? Bij, Europees ik ben altijd in de war, maar Doe de Lange en Dividage. Welke van 2 weet ik waar Oege Sietse? Doe de langs. Doe de Lange. En toen werd hij niet in topscorer van de Conference League. Dat bedoel ik maar. Ja, werd wel in de tweede ronde uitgekeken. Volgens mij toen de vierde ronde. Nou, ze willen niet kijken op het team. Ja. Maar daar is het uiteindelijk... Hartstikke heel goed dingen, maar uiteindelijk weer toch wat dreig daar in Luxemburg, hè? Ja, dat is op leid van Ron te lang verhaal. Maar de Conference League weer echt een heel mooi avontuur. En daarna helaas inderdaad wat vreemd oren. Maar ja, nou dus een nieuw avontuur. En het is nog net officieel, maar de club die had me een aanbieding gedaan. En nou gaan we het overwachten in de komende tijd. Wat het wordt. Mooi man, voetbal in Thailand. Ja. Maar wanneer is de volgende wedstrijd dan, Oege Sietse? Nou, ik ben nu nog net speelgerechtig. Dus ik ben hier pas speelgerechtig van januari. Dus ik moet nog wel een geduld hebben. Dus ja, ik maak het af van mijn oefenwedstrijd nou. Maar van januari ben ik dus eindelijk speelgerechtig. En ben je daar een beetje voetbalgek, daar in Thailand? Ja, het leeft hier enorm. En als je in de stad er is, de wordt al herkend. Dus ja, het leeft hier wel echt in heel Thailand. Dus in Thailand rennen gewoon meisken, daar rennen ze met het shirtje mooi Oege Sietse van Lingen achterop. Nog net, maar waar wit. Waar wit? Nou, hartstikke leuk. Dankjewel, Oege Sietse, dat je in de uitzending komen woedest. Nou, het is goed regeld. Ja, best tevreden? Ja, hoor. mooi gast. Hartstikke Mooi leuk, gast. hartstikke Ja, leuk. dat- Hey, jongens, we Sietse winnen bij Lamboy, Lars Lamboy. Ja. Want hij heeft natuurlijk... Nee, dat verhaal, ja. Dus ik hier verwachten dat ze rapper anticiperen zo'n op het vertrek van Milan Smit. Ik denk, nou, dat komt goed. En dan daar hier een regeling voor treffen kind neffens mij. Nou, dat is net gebeurd. Er komt weer op de eerste dag. Nou, we hebben die jongen, die neem ik uit, Bambini. Die heeft een keer helle op de eerste dag een jeugdspeler uit Zwitserland. Nou, Ik geen voltreffer. Scoren van de week in de Conference League. ja, ik vind het geweldig. Maar het weer toch wel weer een misterke, vind ik dan. Maar aan de andere kant, je kan niks zeggen van Lars Lamboy. Die keeper, dat is een voltreffer.
Diemers is een grote klasse. Ja. Pauwels, een schot in de roos. Ja. Toch? Ja, Nieling uitstekend. Soeren prima. Maar ja, Dus hij goed, heeft alles Afolabi, verkeerd wat we zijn, hij is best rap, hij is sterk, hij is grut, hij kan een goal maken, maar je kan hem alleen nog net opstellen. Nee, dat is best lastig. Ja, maar van... en ik had trouwens want ik hier in Sittard en zowel Jereveen als Cambuur had misschien wel verlet van een echte spits. Oeh, namen? En ik weet een namen, een namen die bij Jereveen nadrukkelijk volgen wordt. Een speler uit de KKD. Eda Tjuri. Ja, hè? Ja, Eda Tjuri. Zakaria Eda Tjuri had nog een doelpunt te maken in 12 wedstrijden. En net zoals voor mij is hij 24 hier. En Jereveen hoort hem nadrukkelijk in de gaten. En dat is een jongen die vrij makkelijk een goalmatje kan. Want wat we niet kunnen constateren, Nicolescu is toch een beetje afhankelijk van de zijkant. Maar hij kan net een bal omspelen. Nee, maar goed, had je nog een goalsmatch zien, KKD, dat zou het nog net zo volle. Seboui, die roen iedereen voorbij vorig jaar en dat lukt hem nou ook net. Had Heerenveen net oors voetbal en je het kerst een spits opstellen, maar dan is er nog steeds een goalsmatch. Nou, de Horst de Fleur er wel in. Ja, dan moet hij naar Cambuur. Ja, dan moet hij naar Cambuur. Eda Tjuri gaat Heerenveen en Van Persie redden. Gaat die Van Persie redden? Nee, Van Persie gaat hem zelf redden. Die gaat een beetje oors voetballen en dat komt helemaal clear. Ja, maar wat ik nog wel even... Er is een gebrek aan punten. Dat is helder. Er is een gebrek aan kansen. Maar wist wat ik een gebrek aan is? Aan plezier. Hem de bank zitten jongen bij Heerenveen. Ja. Daar verbaas ik me hoor. Heb ik net zo, want ik zit op de tribune. Ik hier geen zicht op. Nou, als ik de bank zag, dan zag ik Van Persie en die is... naar Boetenta heel positief. Hoe zien spelers, hoe de club, hoe het gaat, heel positief. Prima. Maar dat ik op een bank zag, en ik zag Van Persie zelf ik, daar straalt geen plezier van uit. Hoe heet er? Die donkere jongen uit Rotterdam? Jan Dino. Die had wel plezier. Nee, de twee assistenten. Ja, dat Brian Pinas. Brian Pinas. Dat is toch net Jan Dino? Ja, hij lijkt wel op. Maar Jan Dino laat het wat meer. Maar die straalt ik in plezier uit. Harmen Cuperes heb ik net één keer glimlachen, jongen. En dan hebben we die jongen nog. Misschien heb geen reden voor, want ze staan achter, hè? Ja, maar het begint al bij minuut 1. Je begint met 0-0. Je kent er wel een beetje plezier erin hebben. Ik moet eerlijk wezen, het zijn IJsselmeervogels. Wie echt zichtbaar geïrriteerd. Aan de zijkant, Robin van Persie. Ja. En hij zei naar Aurinek van... dat zei hij, ik hou een vreed. Hij echt pijn in de hasses. Gewoon echt pijn in de kop. Hij kon net sliepen. Nou, ik kwam dus in de catacombe naar Aurin van Fortuna. Hij had nou migraine. Oh. Ja. Daar heb je medicijn voor. Daar heb je medicijn voor, ja. Nee, maar ik vind een gebrek aan plezier en een gebrek aan het uitvoeren van je primaire taak. Ik denk dat je daar maar beginnen moet. Dat is een heel groot onderdeel natuurlijk van het coachen inderdaad. Dat je de swing erin krijgt, plezier erin krijgt. Dat je het sociale aspect een beetje meenemen. Nou ja, daar had Noppen natuurlijk richting Van Persie ik al wat door zijn. Hoe de communicatie en het een schouderklopje geven ze nu en dan. Dat moet ik managen. En ja, ik me altijd dat al wel goed erin. Maar goed, nog even... Die mat dus even mij... want wij hebben het erover gehoord, dat Van Persie... Noppert zei van ja, ik heb eigenlijk net een fijn contact met die trainer. Noppert wel meer leefde. Wat meer leefde. Ja. En even een bakje koffie en er even over hebben en een schouderklapje. Ja. En toen, een paar dagen later, zie je er een verhaal in de krant van Ron Jans. Ja. Die het eigenlijk precies dat die wat Noppert vreegt. Ja, dat wil wel eens zijn, maar... Ik ga Ron Jans hier wel mee maken. Nou, maar Bas Dorst, maar als jij Ron Jans, dan word je ook niet Bas Dorst. Dat wie een verschrikking voor niet. Ja? Dat laat je al je van geen meter maken. Dus ja, dat wil ik een beetje hemelen en dat was echt persoonlijke voorkeur vroeger. Die hier ik. Ja, toch? Ja, nee, maar goed. Wat Wolsa is. Zoals ik maar leven mij daarna in de boer. Ja, nee, doe ik niet spraak. Ze is er dichtbij. Maar nee, maar jij hebt altijd je persoonlijke voorkeur. Maar als je speelt, is het even wat makkelijker dan om mijn trainer even een leuk gesprekje te hebben. Ja. Maar bij Heerenveen wordt de Saffelen wisselen. Maar is het dan misschien nog een idee om er een man bij te zetten naast Van Persie, maar wel een soort ondervinding? Ja, maar er zit al zo'n verschrikkelijk soort mensen op die bank.
Moet er nog meer bij? Wat mooi. Nou, Ja, dat zal ik wel Simone harder wedstrijden, Geert. Maar Simone is moet er van nou door. 8 man voorbij op de bank Vroeger zitten? Geert Jelle door hier een trainer en een assistent en een verzwarger mooie wetterzak. En dat weer. Ja, ik zal Vroeger net weer zeggen alles dat beter. ik zal net zeggen dat waarom het er naar vroeger. Nee. Maar wat er nou al leer op die bank zit en wat er Maar omheen. dan valt bij vind je wel wat Nee, mooi. oké, Echt maar geen los brug en daarvan. pina's en that's it. Ja, Los Peters, daarvan, maar ja. deze jongen van Persie maakt het nog een soort beginnersfouten. Had je bijvoorbeeld zei ze van, ja jongens, Luc Brouwers hebben mij altijd een basisplak. Nou, dat zou Foppe de Haan nooit meer zezen. Maar Giovanni van Bronckhorst mocht ik beginnen bij Feyenoord. En die kreeg op een gegeven moment dik advocaat naast hem. Gewoon als een soort van klankbord. Is dat misschien net een idee dan bij Heerenveen? Zak Rutte is Heerenveen, ik weet net om dat al eer te dwan, toch? Ik bedoel, je hebt je meesken en je met maar met Troïen doorkennen en je met zorgen dat er resultaat komt. En Van Persie het inderdaad beginnersfouten. Maar als je een jonge speler bent, mag je fouten maken zien. Nou, een jonge trainer mag ik fouten maken zien. Alleen nou komt de fase erom dat je een treden van de competitie gewoon hebben. Dat er ik zei van oké, ik heb dat Sardinië hier misschien een beetje oorsmutten. Daar ging ik mee aan de slag. Ja. En dat tekent een goede trainer. Juist. Nou ja, en dat moet er nou bewijzen. En ergens zeg ik al in de persoon van Persie dat hij dat wel docht. Dat zeg ik wel. Nee, Ja, ik dat denk zeg het ik net. Ik heb er vertrouwen in dat hij zo volle zelfreflectie had dat hij daar wel mee aan de Ik slag weet ging. het nog net helemaal. Ik twijfel daar wel een beetje aan. Ja. Ik heel die tocht, ja, maar ik kiest heel die vaker maar aan praten. Ik denk dat hij toch ik wel, en dat op zich ik wel een goede eigenschap natuurlijk, wel heel erg goed zoeken is van zijn eigen werkwijze en hoe hij dwan wil. Maar ik weet net of hij flexibel genoeg is om dan bepaalde denkbeelden aan te passen en dan wat flexibel in te werken. Ik weet het nog net Maar je zeker. moet toch als trainer, ik zei zo oké, we spelen thuis en daar heb ik mijn ideaal. Dat heb ik succes opleverd, want daar hebben ze de punten pakt. Maar als we uitspelen, heen het niks dat je daar wat verdedigend speelt. Iets realistischer. Is dat erg? Nee, natuurlijk niet. Ja, maar dan doet hij toch een inmiddels ook al. Fortuna had maar een Sjen litten. Nou, daar hebben ze moeite mee. Ja, nou. Maar nou liet ze Heerenveen lekker voetballen en zij maakt je 3 goals. Ja, maar en dan ze komt ik gaan- een beetje in 0 achterkomen in 9 minuten. Dus ja, dan mag je ja, wel. maar dat is onderdeel van de wedstrijd. En dan moet je zeggen, oké, we moeten wel. Nou, vind je dat ze daarna drukt hebben? Nee, totaal net. Ze hebben eigenlijk zien Nee, maar ik meer vind balbezit, maar 0 kansen. Dat is ook een groot probleem nou van Persie. Dan laten we even hier naar Van Persie zelf. Ja. Ja, het meeste zorgen baart is dat we in uitwedstrijden volgens mij nu 2 doelpunten hebben gemaakt. In 6 uitwedstrijden. Even uit mijn hoofd hoor. En niet tot heel veel kansen komen. En ja, dat baart mij wel zorgen. Want ja, in principe moet het niet uitmaken. Een veld is een veld. Maar het verschil is groot in thuiswedstrijden en uitwedstrijden. Ja, een veld is een veld. Ja, die kent ook een tegeltje. Een veld is een veld. Maar ja, goed, hij heeft wel een probleem. Fortuna die begint een wedstrijd en die zei van wij gaan lekker verdediging. Het is in Heerenveen en we proberen een goal te maken. Maar wat heilig is die 0 achter. Waarom kan Heerenveen dat in een uitwedstrijd net dwan? Er is net iemand die het hun dat kwalijk neemt. Nou, misschien die 350 supporters die het mooi reizen hebben van die Friesland. Als je maar 3 punten bij komt, is clear. En dan wordt het een keer 0-0, maar een draak van de wedstrijd. Ja, Nou, prima. Dat wil Van Persie net. Van Persie is een romanticus die wel altijd mooi voetbal. Oké, maar dat vind ik prima in het Abelense stadion. Maar in Sittard hoe je dat net te dwan. Nee. Waarom? Van wie? Geen enkele klantenbinding. En dat vind ik wel een beetje naïef. Dat ik denk van, nou, dat hoeft net. Net in die dat verwacht het van Heerenveen. Net in denkt van, nou, Heerenveen die speelt het Fortuna even van de mat aan. Wat zij goed binnen net. Nou, waarom moet je dat dan op die manier proberen? Ja. En je vasthouden aan datgene wat je graag wil. Soms moet je een beetje sturen. En dan ik maar eens een keer het publiek een beetje minder tevreden. Ja. Dat is dan even jammer. Ja, dat is exact. Nou komt er aan weer een transferperiode, hoor. En dan in december, eind december, dan kunnen we in januari kunnen er eventueel Zakaria en Datjouri kunnen dan ophellen worden. We noteren wel vast. Die noteren wel vast. Johan Hansma, Ik hoop dat de technisch directeur die dan ook noteert. Maar ja, waar wordt er naar je technisch directeur? Johan Hansma die nam die gonst werkelijk al manenlang. En toen zei dus van, het is net schandalig, maar je kunt er wel degelijk je vraagtekens bij zetten dat Ferry de Haan nog altijd net een technisch directeur ondersteld heeft. Nou, het ben je nou eigen worden. Hij wil heel graag een technisch directeur onderstellen. En als een club als Heerenveen dat blijkbaar net van elkaar krijgt in hier, dan zeg ik, dat gaat iets net goed. Nee. Ik weet niet dat het nodig is. Ik ken net goed inschatten hoeveel tijd dat hij daarom kwijt is. Maar ik denk een heel soort. Ja, is wel een nedig. Ja. Dat zou hij zelf ik. En je merkt zich wel dat hij als algemene directeur bezig is met heel volle zaken. Zoals Spotstad Jervin en dat Squatter Water en neem maar op. Dan gaat ik een soort tietie zitten. En nou ja, Ferry de Haan zou het zelf ik. Dat zit er dan wel eens bij in. Dus dan maakt wel een technisch manager wordt het waarschijnlijk maar dan wel bij. Dan moet je het Heerenveen kwalijk nemen. En de Haan
en ik moet hem kwalijk nemen dat dat net lukt is. Want ik neem gewoon dat je wel in beeld hebben dat er wat goede jongens omrennen hier. Hij hier natuurlijk wel wat de orendossiers nog in. Die jeugdopleiding, daar had hij nou een hard jeugdopleiding zitten. Dan moest ik renoveerd worden als het ware. Scouting, business, denk ik eerlijk zou ik nog wel ben mee bezig. Het is nog steeds de vraag of Kenneth Zandvliet bloot ja of nee. Wat ik zei is kwart woord, Sportstad Jereveen. Er zijn al wat dossiers waar die maar zit. Maar ik ben maar eens dat hier die technisch manager al jaren wezen. Dan moet je prioriteiten stellen. Is Johan Hansma dan de grote man die dat wel had? De man die... Heeft hij het zo goed in de laatste tijd bij Almere? Ja, Caspilus. Dit is een selectie maar natuurlijk even afwachten. Maar ik vind het altijd moeilijk inschatten. Je moet naar de persoon zien en ik bedoel, Cambuur die helpt Lamboy op basis van zijn kwaliteiten en net op basis van zijn verleden. Ik denk dat ze Hansma helpt, dan is dat op basis van zijn verleden en net op basis van de kwaliteiten van de oude periode. Dus het is me krek hoe je daar naar sjuggen. Ik vind dat moeilijk in te schatten. Nou ja, dan wel mooi verzwaar dat Almere City promoveerd is. En het eerste hier handhaver is, maar een aantal spelers die daar toch wel wat namen maken hebben. Maar vooral een heel soort spelers die bij Jereveen wel kwamen. Nowhere. En Nowhere. Nowhere. En maar een hele goede trainer. Mijn pastoor. Vorig jaar, ja. Net maar Maduro. Nee, maar ik denk dat ze nou net een hele sterke trainer hebben. Nee, dat vind ik vraag, ja. Daar is Hansma dan echt verantwoordelijk voor. Rijsdijk dan wil ik de voetbaltrainer hierachter staan. Rijsdijk, ja, die is vrij. Ja, die is vrij. Foukeboy is echt vrij. Zou ik nog kennen? Ja. Ik ga ooit Rijsdijk trouwens, een van die meest ongemakkelijke situaties ooit. Dat is altijd leuk. Ik zie eigenlijk van, ja, lekker ongemakkelijk, lekker toch? Achter Jelien of zijn Johan en Jelien stien we op het Gadameer. En ik, maar mijn vrouw, zo'n vakantieteentje of weet ik veel wat het weer. En er zit een gezin naast. En dat is de familie Rijsdijk. Nou, hartstikke leuk. Ik in een iglo-tent. Ik zat in zo'n tentje, ja. Hartstikke heat. En jongens, even zo nu en dan een biertje. Hij is weer toen trainer bij Excelsior Maasluis. Ik weet nog wel dat hij... Ja, hier best wel smeuige verhaal. Nou, het zijn nou die jongens even zitten. En daarna nog een of twee keer even een berichtje naar gestuurd. En dan verwetert het contact natuurlijk weer. Maar op een gegeven moment volgt ze hem toch een beetje. Ja, nou werd hij trainer bij Almere City, werd hij. En een letter bij Sparta. Dus dan kwam ik een vriend hier, kwam ik hem zien bij Jereveen. Van het eerst sinds 10 werd dus. En ik zei, dus ik roep naar hem taan. Ik zei, Jurgen Mahan. Hij zit me zo aan. Ik zei, ja, ik weet het niet. Hè. Ik zei, moet ook zeggen, haar is er nu af. Maar een paar jaar geleden gaat er meer. Iglo-tentje. Ja, ik zie zoveel mensen. En hij lukt zo en roept me wat. Ik denk, dus ik kwam mijn jongens thuis bij mijn vrouw. Ik zei, nou, ik heb Rijsdijk ook gezien. Oh, nou, hoe was het met hem? En hij heeft toch leuk een paar keer een wijntje met zijn vrouw gedronken. En die kinderen mee gezwommen. En hij kende me niet. Nee. Nou, Rijsdijk. Dus het is terjocht dat hij die kreeg. Rijsdijk oud. Rijsdijk oud. Trouwens, Kisto Geert Ineke de Wij. Nee. Nee? Ineke de Wij? Uit Bolzert? Nee? Nee. Nou, die wist dat Joost van Aken zijn allereerste doelpunt maken had in de Go Ahead Eagles. En Ineke had dus... woon? Ja, die had woon. Lokweeske. Komt even in beeld. Ineke de Wij. W-A-Y is het trouwens. Jongens, nog even heel kwart over de bekerlotting. Want beide ploegen zijn terug. Cambuur en Jereveen. Jereveen neemt het nou op. Tjin de amateurs van ASWH. Uit Hendrik Ido Ambacht, de ordeclub van Marten de Roon. En Cambuur speelt uit in RKC Waalwijk. Ja. Nou, ik denk dat... Allebei de ronde terug. Allebei er terug? Ja, Heerenveen wint maar 0-5. Die gaan net 2 keer... die hebben het altijd makkelijk in de amateurs. Ja, nee, die maakt ze net 2 keer die Wanneer is de laatste keer dat Jereveen verleden had van een amateurploeg? Geld neemt hij het radio. Geld erop. Heel goed, ik kan nog niet. Joggetje 90. Ja, Jin 90. Nee, Joggetje 90. Ja. Ik heb wel goed opletten. Stefan Hommelen scoren en André de Jong. En waar verlier je ooit in de beker van ASWH? Dat is Cambuur. Wacht, ik druk... Oh nee, net op de knop. Net op de knop drukken. Een gemiste oproep van de Is dat erbij? Dat weet ik niet meer. Nou, van mij net. Nee, volgens mij net. Want oors is het wel wit. Nee, van mij weet je er nou dat ik vet weer. Ja? Ik weet het hier even. Ik heb het net opzocht, maar... Ik heb vorige week het opzocht. Toen heb ik het vallen on. Waar hingen we de trainers van Raymond Bronkhorst, de trainer van IJsselmeervogels. En die zijn natuurlijk echt van nee, daar wie ik net bij. Nee, ja, alle spelers van Cambuur hebben toen een boete kregen, hè? Ja, zeker. Boete kregen. Ja, boete. Wegens gebrek aan inzet. Zo. Ja, echt. Is niet meetbaar, dus niet terecht. Nee, niet terecht. Dat houdt juridisch geen stand, denk ik. Nee, ja, ik vind dat altijd onze... Ja, ik vind dat onbegrijpelijk dat je als elftal... Nationaal en zeggen we geen dus best net van. Er komen nou ook heel soort dingen in de media van Heerenveen... dat ze hun best net doen en dat ze harder werken moeten. Die jongens doen echt hun best voor je. Alleen het lukt net, zat ze graag wollen. En als dat zo'n amateurwedstrijd is verschrikkelijk. Is echt verschrikkelijk om te spelen.
En je kan alleen maar verliezen. En als het goed gaat, dan binnen een paar minuten zit 1-0 en dan wordt 4-6-0. En dan zegt iedereen, ja, hier ik moeten. Oh, wat zal René van der Wijk balen trouwens, hè? Oh, Maar geen meiden. Oh ja. Een minuut bij de Wout Bijmers. Ja, Parel uit de griep. 1 minuut van 10, man. Man. Ja, Maar ja, het is toch prachtig, zulke wedstrijden. Ik moet eerlijk wezen, om het te spelen is het verschrikkelijk. Maar Ja, om dit is naar te zien en alles eromheen. De allerleukste wedstrijd uit deze ronde van de beker, dat we Spakenburg-Katwijk. Ja. Jongens, wat een wedstrijd weer dat, man. Schitterend mooi. En die wedstrijd zou beginnen, toen knakten ze al op de tribune. Dus die moest 20 minuten steld worden tegen al die weer. Maar daar zit ik 8000 man, denk ik. Zeker, het is graad vol, jongen, dat Ik sportpark denk iets minder, Westmaat. want ik wie dus bij IJsselmeervogels. En de kind dus, als het inderdaad de derby is, zijn ze het 10.000 mensen kinderen daar. Ja. Dat is liep Dan volgens het proppen ze dat Orenstadion erin. van Cambuur. Ja, Je ziet proppen er ze nou erin. net, je ziet er nou iets tussen de 4400 en de 4 toe. Ja, maar dat zie je het, want dat Maar Katwijk het is ook een joekel van een club natuurlijk. Het is wel groot, Businessruimte, ek, allemachtig. Het is gewoon Prachtig, hè? KKD-league. Ja. Ja, echt maar- KKD-league. Maar dan zei dus Cambuur wint van RKC, ook? Ja. Ja, het zijn Mark Diemers, Vrede Jong. Pakken we ook. Ja, hè? Ja, zei hij. Goed zo. Nou ja, beide gaan terug. Die ben het helemaal eens. Ja. Tweede ronde. Ik ken hem van mijn leven. Ja, Laatste dat is 16. het wel mijn leven. Oh, Ja. Dan gaan we naar de overdenkingen, jongens. De overdenkingen. En dan wist het, Giet Jelle, vriend van de show. De mast kiezen en we komen er net op waarom. De eerste is voor Roelof. Zakaria Edachouri of Ion Nicolescu? Edachouri. Edachouri. Zij hun gaat het, hè? Ja, kind van een opportunistische generatie. Nou, doe maar. Keihard. Geert. Moet kiezen. Jonathan Afolabi of Oege Sietse van Lingen? Die laatste had wel Achillespezen. Heb je niet krek bevestigd. Ik spreek hierbij mijn vertrouwen dit in Afolabi. Zo. Afolabi. Laag. En de laatste is van Geert Jelle. Geert Jelle, ja of nee? Ja. Hellet Robin van Persie de volgende podcast. Ja. Ja, dat is mooi. Want na je weekend dan zit hier dus Robin van Persie aan deze tafel. Nog altijd, zei het Geert Jelle, haartrainer bij SC Heerenveen. En is dus Andor dan ik weer? Andor is er dan ik weer Ja, bij. dat wel. Suna Valencia Real Madrid. Hij is zo naar Valencia Real Madrid. Het Maar game wel een beetje kritisch wezen, ik? Of is het een beetje masseren? En, Is toch wel eens even wat vragen, man? Ja, welke vraag moeten wij tak een weekend zeker stellen? stellen aan Pak Robin even van een Persie. notitieblokje erbij, doe maar. Ja. Eerste kritische vraag Eerste kritische vraag. is Robin van Persie. Als Ja. alles om de ploeg heen site en daar je het media bij, supporters, analytici, de trainer van Persie wisselt te volle. Wie het dan gelijk? Van Persie of alles eromheen? Wie had... Wij noteren hem. Sterker Ja, nog, vind ik hebben we een nog mooie wel genoteerd vraag. door Roelof Roelof noteerde de mee, Vries. Hartstikke fijn. Nogmaals, mooi dat de virus, Geert Jelle. Hartstikke bedankt en graag tot de volgende keer. En heren, je merkt bedankt. Na je weekend dus hier aan tafel de trainer van SC Heerenveen, Robin van Persie. En dan, na je weekenddag.